In Oud-Waard, het dorpje met nog geen 900 inwoners, wordt ik joet maar over één ding praat. Jasper S. Het nijs zorgt voor een soort drukte op het dik. Een soort auto's die er oors net binnen. Ramtoeristen die het mooi eigen zien willen. Wat voor dorp Oud-Waard is en in wat voor huis de verdachte wennet. Ik heb mooi verskate meesken praten die willen net voor de camera haar verhaal doen. Als ik ze vraag hoe het joet is, dan zeggen ze van ja, het is hier bedrukt. De sfeer is bedrukt. Just jong wie het helemaal stil op stritten, ziet elke keer voor de persconferentie en meesten kind nog altijd net leuwen. Ik praat er maar iemand die zei van ja, mijn band hebben bij hem in de klasse zitten. En oor zei ja, ik heb vroeger wel voetbaltraining doen. En de weekend die zei van ik ben bij de Hartemem Delwest, want voor haar moet het ik verschrikkelijk wezen. En nu begreep ik uit haar verhaal dat de ouders van de verdachte een soort onring krijgen. Ik in de dorpskroeg wordt erop praat, maar wel geen in beeld. De eigenaar vertelt dus wel hoe het Jasper S. hier onder bar ziet, nadat er zijn DNA maar nog 2 oren aanstien hier. De wie hield al niet om de verdachte te vernemen, nevens de eigenaar.